Romario de Souza Varia brengt eind jaren 80 muziek in de ploeg bij PSV. De kleine rappe Braziliaan is ongrijpbaar. Buiten het veld is hij al even ongrijpbaar. Op trainingsdagen is Romario lui, ongeïnteresseerd en soms zelfs afwezig. Maar met zijn vele doelpunten, vaak ook in de belangrijke wedstrijden, snoert hij de critici iedere keer de mond. Hij wordt 3 keer topscorer van de Eredivisie en wint even zoveel landstitels. De haat-liefdeverhouding tussen Romario en PSV duurt 5 seizoenen. Waarna hij bij FC Barcelona wereldfaam verwerft en met Brazilië wereldkampioen wordt.